Intro, intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Oh, mijn overleefd. Ja, het is mooi, hè? Ja, welkom bij een beetje een rare vlog. Ik weet nog niet dat hij gaat aflopen met een vlog, had hij ooit gaat afwerken, by the way. Ik kan mijn best doen, maar op het moment lijk ik in spoed. Ik leg dat later wel een keer uit. Voordat ik voortgaan met een vlog, eventjes een klein woordje uitleggen wat dat er eigenlijk precies gebeurd is. Ik heb er nog gestaan met mijn dags. Kijk, met al die mist, render in de nacht wel, dinsdagochtend, al die mist. Dan draai je volledig in mist, totaal te laat om te wringen en te doen. Tegen een murenbok, met een dak lag tegen een muur krauwt. En ik lag 5 meters verder over, zo de lucht in, patat in mijn hoofd. Ik lag er eigenlijk te snat naar huis. Op het moment dat ik er eigenlijk juist te lagen, is er eigenlijk een fietser gepasseerd. Wilde ik roepen van help, meer kost ik niet doen. Die fietser heeft gekeken naar mij en hij een deur gereden. Heel raar, maar enfin, ik kan dat niet begrijpen dat hun in zo'n situatie niet een keer stopt. Hun een keer stopt voor te vragen wat er gebeurd is. Nee, hun, deur gereden. Enfin, ik ga dat nooit verstaan. Ja, we gaan deur met de vlog en ja, ik zou zeggen veel plezier. Veel plezier is er ook niet aan, maar ja, geniet ervan niet om toch een beetje, ja. Ik ben hier al foto's uit, een scanner voor mijn hoofd, tot ik geen hersenschudding en al in tralala. Dat stond maar niet, dat is allemaal in orde gebracht. Maar mijn skenenbeen is ook al genaaid, foto's van mijn voeten, want ik heb eigenlijk stief veel zeer aan mijn voeten. Ik weet dat we dat hier gaan overleven. Hopla. Ja, als een spit is al, dat ik dat zie, in een dag is al per totaal. De voorste staat naar binnen geplooid, een spetlap is kapot, het wiel staat geplooid, de chassis, de kadert was al weggestoken. Die dag is voor de vulbak, dat kan niet anders. Jammer genoeg, mijn dakje is weg. Ik had nu juist mijn nieuwe stickers besteld, had verdikken, stickers van Jack Daniels voor de rap. Ik lig hier in de kliniek, dan kreeg je meldingen dat ze onder banen zijn. Ik zei, man, je ziet dat ook nooit anders. He. Ja, mijn dak is kapot, mijn naam kapot. Wat een goeie morgen, hé. Godverdomme toch. Voilà, we zijn tussen geraakt. Ja, het is een ramp, moet ik kijken. Het is een regelrechte ramp. Ja, niks aan te doen. Als ik dat zo zie, maak ik eigenlijk bliezen, dan kijk ik eigenlijk zelf niet zoveel uit. Ja, eigenlijk heb ik het wel eens serieus met gemaakt. He. Man. Ik ga toch zelfs uitleggen hoe dat allemaal gebeurd is. Het is kwijt niet wat dom, ik weet het gasten, maar ja. Kijk, als zo zien dat ik het eruit vind. Ik weet niet wat het is. Man. Kijk, ja, heel de zand ook geplooid. Ja, heel mijn harde boeieren. Godverblom eigenlijk. Man. Ja, tijdens een dag voor de vulbak, ja, kijk, zeg, heel de chassis is geplooid. Oh, kijk, heel de kader. Ja, de kader is gewoon geplooid. De zaad is gescheurd. Het eerste dat ik er nog kan van al is met een kickstarter, mijn bussen en ja, misschien hier en daar nog een tweede. Maar anders valt er niet meer veel aan te redden met pezen. Kijk, ja. Heel die mazar is voor de web, hé. Jongen. Dat is pech, dakje weg. Kijk, de steen brandt met mijn naar hand. Man. Ja, niks aan te doen, chance dat ik nog intact ben. Ja, ik heb dat nog niet getoond. Ja, mijn naam is ook heel voor de web, gasten. Ik ben eigenlijk uit mijn hoofd te voelen ook. Ja, kijk, ik weet niet of je dat hier kunt zien. Ja. Maar ik had verdikken bliezen dat ik zo'n deftige naam gekocht had. Ik heb er een klein beetje meer geld aan uitgegeven dan in de namen, maar ben aan de kub blij dat ik er een beetje meer aan uitgegeven heb. Want dat kost eigenlijk wel heel anders opgelopen. Nee. Dat was het colaatje die in mijn bootentassen zat. Het zat een colaatje voor uit mijn werk in mijn bootentassen. Kijk, het is ook gekomen. Ja, maar ja, kijk, ik heb mijn rugzak gevlogen. Kijk, heel kort uitleggen. Dus, ik weet nu veel mist, naar beneden. En één keer, die wielbaan gaat als zo. Niet zien, ik pijs echt vind dat ik alles kost te zien. Maar ja, blijkbaar door die mist en die lampen daarin, zag ik eigenlijk juist niet. Maar ik zag echt alles, pijs ik. Maar ja, duidelijk niet dus. Op het moment dat ik eigenlijk zie dat ik in het huis kom, ja, ik heb nog probleem te wringen. Ik heb mijn wring er eerst zelfs niet aangenakt. Ja, dat is wel een mertje, ja, hoe zou het zijn? Ja, het is helemaal over mij drogen. Wak, daar heb en ik, hopla, over mijn dak. Ja, aan vuile geloof aan eerst, ja. Ja, met een dakslaad was gewoon een krul tegen een mertje. Ik heb er foto's van. En op dat moment was ik totaal niet. Ik er totaal niet bepeest voor foto's van te trekken. Ja, en klaar ik, ja.
ja, een heel stuk vodder, ja. Pakte ik 5 meters vodder eerst, ja. En klaar ik dat vind. Oh, man, maar ja, het eerste moment geen huis me, niet met dolks, ja, en nu hier. Ik recht in zult, puur op adrenaline, ik in een dags nog weggetrokken van dat murtje. Ik heb hem nog even in de bel gezet, kan je zien van oei, dat had je niet aan. Ik had toen gebeld naar mijn papa en over te zeggen van ja, het is hier een accident gebeurd, ik was heel in paniek, papa direct gekomen. Papa toen, ja, ik stond dus recht, een klein beetje bloedspuwen, maar dat was van de klop dat ik peesde, met een helm of, nog nooit gekeken naar mijn helm. Ja, daar ik dat van, papa is dat. Ja, hij is ons, ik zei, ja, gewoon met een dax. Nu heel kapot, jongens, en nu. En ik ga het luisteren voor mijn werk, en moet ik bellen naar Kurt. En daar heb dat merkje waar ik juist tegengekeeld waren gezet en gebeld naar mijn baas. En ik kan het niet gaan, ook heel paniek. Ik heb toen met de auto naar Rus gereden en papa heeft met een dax naar Rus gekomen. Gesleept naar Rus, moet je eigenlijk wel zeggen, ja. En dus kom ik dus, hoe dat wel, ik tap uit die auto, alles in orde. Kwam ik er in de trap naar boven, dan met je vroeg naar mijn jaren en doen, want ja, mijn dax was kapot. Man, en ik weet niet hoe vis van is. Dan kom ik hier boven, ik zet me hier in dat stoeltje. Kan ik wel zien dat er een klein skirtje was in mijn broek. Kijk, ga ik het skirtje in mijn broek toe. En dat er een klein beetje bloed uitkwam, well, dat was gewoon niet te veel. Ik zei dat al hier al niet erg zijn. Er is gewoon een klein skirtje. Kijk hier. De steen brak naar mijn hoofd voor de kan. Ja, vriend. Dus ja, kijk, ik heb ook nog met mijn skeen die in de muur geraakt. Waardoor dat, dat mijn skeen open liggen. Ik zet me hier in de stoel en mama zegt van ja, het is een beetje aan bloeden in mijn broek. Ik zei ja. En doe ik mijn broek af en we zien er al, ja, dat lag gewoon tot de bot. Ik zei oh, nee. Nooit, ik zet hier en dat was er zo'n beetje meer zeer te doen. Zo, het is eigenlijk van mijn linkse voet, hij in een tijd en die de neffers, die doet enorm veel zeer, kan er niet op leunen. En van mijn andere voet, mijn hielen, en dan zo dat beentje van je klein tiertje, die enorm veel zeer doet, kan eigenlijk kwam er een robot. Ja, en dat was toen allemaal een beetje op te komen. En kwam ik slecht vind. Ik zei, mama, je moet een cellen gaan, moet ik spugen. Mama, ja, ho. Hup, hier een cellen, een klein beetje spogen, ja, dat was open niet al te veel. Ja, kijk, ja. Ik ga hier van mijn zus draaien. Ik ga hier flow voelen. Ze ging me eerst voeren, wie er zelf in had spoed. Ja, zei mama, we gaan dan hier eens keren, als je hier van je zus draait en het not en effers dus, dan kunnen we er niet doen, maar we er een ambulance bellen. Ja, ik was tenslotte wel aan 50 tegen de muur gekeeld en eigenlijk mijn hoofd gewoon hoor. Ik heb een ambulance gebeld, diegene te luisteren, hier met je te draaien in dat stoeltje, waar dat nu ook in zitten. Heb die ambulance hier. Ik zat er nog zodanig mee in, dat mijn bovatten, mijn savatten, dat moest mee, ik weet niet hoe raar. Enfin, ik heb die ambulance, klapjes liggen met die vent. Ja, ik heb er kort uit gedaan. Ja, en eruit is kwijt niet veel mist, levensgevaarlijk. Ja, en dat is nu dus kort verhaal. Ja, mijn broek is dus ook kapot. En dan al de rest is er eigenlijk niet. Juist mijn blikje cola die ook een beetje getoucheerd is. Kijk, dat is toch oké? Mijn suikerwafel die in mijn boekentassen zat, is niet kapot. Oh, ik kan nog een suikerwafeltje eten. Ik kan zeggen hoe dat eigenlijk is met ik. Mijn skenebeen is genaaid. Ik weet eigenlijk niet hoeveel draadjes dat erin zitten. Ik heb het ook niet gevraagd, want in de kliniek ben ik ook van mijn zus gedraaid bij iets dat ze daarmee bezig waren. Ik zei, gasten, ik ga hier moeten spugen. Ja. Mijn tenen doen enorm veel zeer. Ik kan eigenlijk verder niet handelen. Maar er is eigenlijk niks gebroken. Dat is nog het bijzonderste van al. Mijn leven nog ooit wel chance. Amai. Als ik weer goed te benen ben, ik ga toch zeker naar de plek gaan dat gebeurd is. En dat ik toen wat er effectief gebeurd is. Ja, maar eens. Een accidentje. Hier zelfs, hier is het gebeurd. Ik kan hier kasseren toe. Hier en dat merkje ben ik gevlamd. Hier zie je mijn sporen een beetje botten. Hier al die stenen eruit. En ik lag, hunteren toe is nee. Top over gehad. Hupla, zo de lucht vloog een bot uit mijn hoofd. En daarover vloog ik ziet wat ik zou in mijn pisma. Ik heb enorm veel zeer. Ik kan eigenlijk dat moeite wel. Man, echt waar, ik vind hier een optof gewoon, hupla, ja, je ziet wel, zelfs een blikje cola in mijn boot is zelfs kapot, is zelfs beschadigd. Man. Voilà, het is hier nu een dag achter met een crash. Het is wel een beetje beter met ik kan niet zeggen dat ik wel goed kan wandelen, het is eigenlijk nog zelfs like gisteren. De dokter had ook gezegd, morgen kan het eigenlijk nog erger zijn, maar het is niet erger. Juist mijn been trekt een beetje meer tegen, want ja, dat was verdoofd vol dat toeten en al. Dat is nu water gekomen en dat spant een beetje meer. Misschien bijna dat ik ook een serieuze klop had, want dat de muur was bok.
En misschien weer en ik word weg. Dus hoe dat ik er eigenlijk verder niks van voelde op het moment zelf dat ik nog recht in sprong, gewoon vroegen aan het doen. En ik had er later in mijn werk, godverdomme, met een broek is gescheurd. En met een jaar al hier en een jaar al daar. Met een daksel van tussen de trouw. Ik zei, jong, op, hier dat stuur weer vast te draaien, drip en weg. Draai ik dat stuur vast, ik zei, oh ja, dat is hier gekrakt. En toen zag ik dat die voorsluit naar binnen geplooid toen ik zei, oei, dat is een hele minder, nee. Of, met het overleefd, het kostte heel anders afgelopen in. Elke keer dan moet ik een frank in de hest slaan met een dakskeer bijvoorbeeld. Lag ik tussen met een daks en een murtje, vloog ik tegen dat murtje. Oh, dat is eigenlijk allemaal gebeurd aan een snelheid van 50 per uur. Ik was hopeloos sluiten voor te rijden en ik heb gewoon rechten over dat murtje gevlogen. Oh, over mijn stuur en over dat murtje. Ik heb dat stuur hier eigenlijk over mijn lies gehad. En aan de andere kant dan zo vlak boven mijn knie en mijn billen. Ja, dat is al zo'n beetje geschoofd en gedaan. Chance dat mijn telefoon niet kapot was, of mijn kostuum nog niet eens en een vlog maken. Ik zit nu proper in mijn stoel. Ja, ik weet ook zeker dat de vraag komt er een nieuwe DAX of niet? Dat is eigenlijk ook nog een witte vraag in mijn hoofd van, komt er nog een DAX of niet? Ik weet het niet. Pas heb ik heel erg met een DAX gereden, ik heb er niet lang mee gereden. Maar ja, dat accident, ja, gisteren nog meer in mijn bed, zag ik iedere keer dat accident zo weer in slow motion passeren. Nee, je ziet alles zo, en niet in slaap geraken. Nee. Ik ben toen ook serieus tot het besef gekomen van, eigenlijk kost dat wel heel anders afgelopen en ook, ik ga er een hartje moeten alles laten bezinken voordat ik kan beslissen een nieuwe DAX of niet. Ik weet wel dat mijn sargebussen, bij dat er niks aan is aan heel die sargebussen, dus dat kan ik er afvallen en eventueel verkopen of gebruiken in een nieuwe DAX. De Kickstarter van, wat was het weer? Hoe noemde je weer? Wat was het weer? Ja, het merk van de Kickstarter ben ik al vergeten. Daar is er eigenlijk ook niks aan. Mijn schouwpedalen, pees dat die wel kapot zou zijn. Dan kon redelijk veel her dan. Ik heb het allemaal nog niet heel goed bekeken. Ik heb juist de oppervlakkige schade bekeken en dan aan het blokje zelf is er niks basic. Ja, maar dat we allemaal zien. Vanaf dat ik weer eigenlijk goed te beginnen ben, komt er zeker weer een nieuw vlog. Dat verlaat nog altijd nog eens staan. Want ik hoor dat dat al afgesmeten worden of zo. Ik ga dat toen een keer naartoe en een keer hebben, maar ja, ik zou dat nu moeten doen. Ja, als het duurde een half uur het een dat ik van binnen naar de achterkant van dat gebouw ben. En toen zou je hier een vlog in van een half uur en we er bij mijn moment op. Dat is wel heel traag. Ja. Ik zei, ik kwam er een beetje een pinguïnachtige robot. Een pinguïnachtige robot. Ik weet eigenlijk niet dat bestaat. Enfin, waar heb ik nu wel van? Ik ben nu een pinguïnachtige robot. Ja, kijk, nu ben ik er ook nog aan het filmen met mijn stok. Ja, ik zit kijken met een bureau, kan dat hier gewoon installeren en poef uit mijn gemak. Ik heb al veel geslapen op vandaag. Maar ik heb een beetje moe, ja. En misschien ga je er nu bij van, jong, Arne, een slecht filmpje zat hier nu. Kijk, sorry daarvoor een hasten. Dan is hier en gewoon aan elkaar gestoken. Dan is hier een beetje rust, een beetje water in. Want eigenlijk ben ik ook niet ziek, verstaan je, kan ik hier eigenlijk alles doen. En dat is hier af en toe een beetje een filmpje maken. Ik ga dat nu in elkaar proberen te plaatsen. Normaal is dat vandaag nog online komt, basic. Dat er allemaal op in de gemak kunnen bekijken. Ja, sorry voor de slechtere kwaliteit van een filmpje van deze keer. Nou is het een keer beter. Allee, merci voor het kijken nog eens en ja, tot de laatste keer, gasten.